Welcome. This is the energy vibration for all the Stier mensen, sun, moon and rising. Bedankt voor de terugkomst. Bedankt voor de likes, shares en de steun. This is the energy vibration for jullie for the year 2017. En niet vergeten, luister naar je sun, moon en rising sign. Dit jaar is de year van de magie. Dat betekent dat dit is een luchtenergie. En jullie zijn de aarde element energies. Dus verwacht dat je krijgt een beetje gelukt in dit jaar ook. Voor jullie stermensen, jullie zijn aarde elementen. Jullie zijn echt een fix element. Dus dat betekent dat jullie bewegen, jullie hebben structuur in jullie leven. De kleur voor jullie is blauw, roze en groen. Blauw, roze en groen. Je beste dag zal vrijdag en maandag. Je bent gestuurd door de planeet van Venus, de planeet van liefde. Dus dit is gewoon fantastisch. De beste mensen dat jullie kennen voor vrienden hebben en zakelijke mensen zijn de maag en de steenbok mensen, oké? De beste partner dat je kan trouwen met, het is die scorpionnetjes. Ja, dat vind ik een beetje raar, want eigenlijk het is ook, ja, je beste partner is de scorpionnetjes. En die steenbok mensen ook, oké? Als we gaan even verder, je verjaardag begint op 20 april tot en met 20 mei. En dat is fantastisch. Als ik bekijk je energie voor het jaar, heb je de energie van die keizenaar. En de keizenaar is gewoon een fantastische energie vanwege doordat het leert je over je kracht, hoe je moet je kracht even gaan uitdelen en hoe kan jij als een leider in je leven, maar ook in de zakelijke kant van je. Dus dit is gewoon best wel goed. Het is iets voor jullie stermensen dat jullie gaat even leren hoe krachtig je bent als een persoon in dit jaar van 2017. Als we bekijken, januari begint de jaar. Je krijgt geluk, succes. Want januari hebt die energie van de raad van fortune. Het is ook een vuurenergie. Je krijgt ook vuurenergie in dit jaar. En de planeet is Jupiter. Dus voor jullie stermensen in januari, verwacht gewoon geluk naar je te komen. Verwacht nieuwe kans, nieuwe deur gaat voor je open. Alles wat je hebt meegemaakt de laatste tijd, de raad van fortune komt en breng je gewoon geluk en succes in januari. Als we gaan even bekijken, februari, fantastisch. Vanwege doordat de zon, die energie van de source, which is nog een vuurenergie, en samen januari en februari wordt fantastisch voor jullie stermensen in je privéleven, maar ook in je zakelijke en werkleven. Vanwege doordat in februari de zon komt en de zon brengt je nieuwe mensen in je leven en geluk, succes, rijkdom. Dus dit is best wel goed voor jullie. Als we bekijken, maart hebben wij die energie en nog een vuurenergie. En dit is de duivel. Maar de duivel komt jou om te helpen. Omdat de keizenaar is die energy vibration voor jou in het jaar 2017. Dus de duivel gaat je best wel helpen in dit jaar. En de duivel heeft de energy vibration van alle de vuur-element mensen. En deze zijn de mensen die gaat in je leven komen om jou even om te helpen. Dus het is een krachtige begin van dit jaar. Als we bekijken, april hebben wij een nog een vuurenergie en dat is de energie van innerlijke kracht. Dus in april ga je echt gaan samenwerken met mensen zoals van de vuurelement energies. En deze mensen gaat je echt kracht geven en laat je even zien je passie en hoe je kan dat uit jezelf brengen. Dus dit is fantastisch voor april.
Als we bekijken mei, hebben wij een luchtenergie. En dit is fantastisch vanwege doordat je verjaardag begint in april en einde op in mei. Dus voor de mensen die een verjaardag in april, wat gaat gebeuren is dat je gaat innerlijke kracht krijgen en daar komen mensen om je te steunen. In de maand van mei heb je de magie. En de magie brengt je gewoon geluk. De magie gaat jou even laten zien de kracht wat je heeft in jezelf en in je hand. En die gaat je even leren hoe je kan dingen manifest en hoe je kan het brengen echt grounded in je leven. Dus alles wat je wil, je stuurt uit in de universe en de magie gaat je het helpen om terug te brengen. Oké? In juni heb je de energy vibration van de eons. En de eons werkt met die planeet van Pluto. En Pluto is een planeet dat awaken je wijsheid, oké? En niet alleen je wijsheid, maar het leert je om bepaalde verstand in balance te brengen en ook de verstand van vergeven. Dus hierbij ga je echt een tijd waar je gaat bepaalde dingen realiseren. Het is zoiets als, wauw, nou dat heb ik niet gezien. En alles is zoiets als de sluis gaat openen voor jou. En het is fantastisch vanwege dat de universe stuurt deze energie om deze informatie in je leven. Als we bekijken juli, heb je de ster. En de ster werkt met die energy vibration van de zodiac van de waterman. En dit is fantastisch omdat je komt tegen heel veel waterman mensen. Die gaat je best wel helpen om jezelf berustheid en even sterker te staan. En veel mensen zal gewoon zoiets als je krijgt gewoon geluk opeens. Snel geluk in je leven. Vanwege doordat de ster is hier. En de ster gaat je gewoon echt geluk brengen. En zoiets als de ster gaat alles wat je wil en alles wat moet je hebben in deze leeftijd en in dit jaar. De ster energie gaat je het echt geluk brengen. Als we bekijken augustus, als jij hebt verschil van mening met andere mensen, heb je de energie van justitie. En de justitie-energie werkt altijd met de balancering van rechtvaardigheid. Dus als jij wat situatie hebt in onterecht recht bij jou, je zal wel de voordeel uitkrijgen in augustus. Dat is fantastisch. Als we kijken september, krijg je die energie van de aarde, energie van de world. Dus een einde van een moeilijke situatie. Een prachtige nieuwe beginning komt in. Omdat voor jullie harde mensen op eind van dit jaar 2017 ga je gewoon geluk zien in je leven komen. Dus hou die energie van positieve gedachten, omdat in september ga je victory en triomf en fantastisch. September is een heel goede maand als je gaat iets beginnen in je leven. Als we bekijken, oktober hebben wij die energie van de toren. En de toren komt met die planetary system van Mars. En Mars gaat je gewoon op de juiste richting, op de juiste pad in je leven gaan brengen. Dus die energie in oktober gaat verbreken alle nadigheid en alle situaties waar je moet nooit meer in. En het brengt gewoon genezing voor jezelf, maar ook voor bepaalde situaties in je leven. Als we bekijken november heb je de zegwagen. De zegwagen is fantastisch, omdat de zegwagen brengt je ook triomf, victory, maar ook succes. Dus heel veel mensen zal voor verschillende dingen overwinnen van verschillende dingen. En je gaat op een nieuwe pad in je leven, want daar zie je dat de universe op een einde in september iets geëindigd. En in oktober de toren komt om het te reinigen. En dan in november zie je de geluk, de zegwagen gaan binnen. En dat gaat je brengen tot iets veel beter in 2018. Als we even bekijken, december heb je je eigen energie, je eindejaar met de Hierophant. En de Hierophant is je eigen energie. Dus hierbij zeg ik nogmaals, 2018 wordt heel goed voor jullie stiermensen vanwege doordat je eindejaar met je eigen energy vibration en je hebt zoveel geluk en kracht gekregen in de jaar.
Als we bekijken wat is die andere energie voor jou. Het is probeer jezelf krachtig en grondig te worden. Probeer jezelf even in balans te brengen. Oké, dat is die energie van wat je moet in je leven intrekken in dit jaar van 2017. Van je ziel, de boodschappen van je ziel is, nee, breng geluk. Geluk. Denk alleen geluk. Probeer geluk in alles in je leven, in alles wat je hebt mee te maken. Breng geluk. Zorg dat je heeft geluk in je leven en in jezelf. De boodschappen van die romance, de liefde, is trouwen. Sommige mensen gaan trouwen en sommige mensen gaat echt trouwen. Sommige mensen die is in een heel relatie voor een heel lange tijd gaat trouwen. Sommige mensen gaat ze ziel verwanden en soulmate gaan vinden. En dit is fantastisch voor jullie vanwege dat die energy vibration voor jullie is gewoon zo krachtig. Het is de energy vibration van geluk dit jaar. Als we bekijken je psychic, wat is die boodschappen van je psychic? Dat is om alle relatie in balance om te nemen en zorgen dat je hebt een gezond relatie en situatie rond jou. Dus dit jaar voor jullie is gewoon om alle relatie, alle situatie in je leven in balance te brengen in een gezonde manier. En ik ga het best wel zeggen, ik wens jullie een fantastische 2017. En ik ga het zeggen, namaste tot volgende jaar.